oktober wellicht de nieuwe single. Weet je al wat het gaat worden? Nou, ik moet heel eerlijk zijn. Ik heb vorige keer tegen je vader ook gezegd. Zat ik een beetje met mijn handen in mijn haar van... Wat nu? Weet je wel? Je brengt 3 keer per jaar breng je een single. En je zit een beetje in hetzelfde. En ik heb nu 4 keer achter elkaar singles uitgebracht waarvan er toch wel 2 hele verschillende dingen bij zaten. En dan hoop je altijd op meer dan dat eruit komt. Ik ben heel blij met alle airplay, want ieder station heeft me gedraaid. Maar ik heb daar nog wel wat wensen in. Kijk, ik weet heus wel een nummer 1 hit. Het is oké. Ik weet mijn plek en ik weet mijn mogelijkheden. Maar ik weet ook van mijn mogelijkheden dat er wat meer is uit te halen. En mijn kracht ligt in een ballad. Maar dat is in Nederland gewoon echt heel moeilijk om in een ballad te komen. Nou, daar ligt wel mijn kracht. En ik denk wel dat ik ooit wel met een single, met een ballad als single op de proppen kom. Ja, weet je, er zijn zoveel feesten, er zijn zoveel artiesten. Dus de mensen worden ieder weekend uit huis getrokken. Daar is een feest, daar is een feest. Dus je moet wel iets heel bijzonders hebben om de mensen de huis uit te krijgen. Nou, ik heb met het theater gemerkt, het was superleuk. Het is leuk, het leukste wat ik ooit gedaan heb in Beatrix Theater Utrecht 2007. Maar je merkt wel dat de mensen toch aan een tafel willen zitten met een drankje erbij. En mensen die van mijn muziek houden, die zitten toch liever in een grote zaal met een slokje en een happy en wat dan ook. Dus ik denk wel, ik zing nu 22,5 jaar. Ik denk als ik 25 jaar zing dat ik dan pas echt wat groots ga doen. En dan wil ik wel uitpakken. Het is geen idee, ik ga het gewoon doen. Alleen ik weet nog niet precies wat. Ik weet zeker dat ik het doen met 25 jaar. Ik weet tot exact op de dag wanneer ik begonnen ben met zingen. Dus dat maakt het heel leuk. Dus dat kan ik gebruiken. En toevallig valt 25 jaar precies in de zomer. Dus ik denk, ik weet het niet. Ik ga nu niet te veel zeggen, want ik ga in ieder geval wat doen.